want bij u in de studio is te gast Willem Schoorstra. En die zal het met u over Magna Frisia. Een historisch dorp, daar is belibbykist hoe de Friezen libben in de betieren mitzioen. Maar net alleen nog het verliezen, ook de toekomst en kunst jaren bij de belibbing van het project Magna Frisia. En dat moet in het eerst Friesland komen. Het had krijgt een subsidiekring van haast €25.000. En jou binnen bij Magna Frisia belutsen en kunnen u daar wat meer over vertellen. Goedemiddag, Schoorstra. Hallo. Welkom. Wat is krijgt jouw rol bij dit verhaal, bij dit project? Nou, mijn rol die is feitelijk begonnen met een column die ik dienen heb voor de Omroep. Ik zal leren radiocolumns dienen voor de Omroep. En daar ga ik ooit in dienen over van... Uiteindelijk kwamen we hier op Del, toen ging het toerisme. Waarom smieten wij net een terp op en bouwen daar een dorp op uit de middenjoen? Nou, daar ging ik een heel verhaaltje van maken. Later reageerde Oets Westerhof, bekend van Culturele Hartstad. Die reageerde erop, die zei van, kunnen we eens even praten? Ik zei, ja, dat kan altijd. Dus dan hebben we een keer een bakje koffie gedronken. En nou, daar is het eigenlijk begonnen. Hij zei daar, hij vond het echt van, ja, dit is wel degelijk een soort hiaat. Wij maken mensen heen, atsen wat over... Vooral de betierenskiernis van Friesland weten wel. Wij moeten ze dan heen. Last van het Fries Museum. En dat is, die tentoonstelling, dat is niks. Om eerlijk te zijn. Dus daar moet ik op praten worden. Maar dat is wel een overal. Maar nou zei dat baltje eigenlijk rolling gaan. En nou ja, Oets is natuurlijk een man die weet hoe het internationaal hazen erin. Altijd gaat over subsidies. En hoe krijg je iets van de groen. En ik ben dan in die zin meer voor het inhoudelijke pad. Ja, de verhalen die verteld worden. Ja, de zin van doogt het in de tijd. En dat vind ik dan wel belangrijk. Gewoon, maar wel wat op rutsen worden. Maar wij ruchtjes zeg maar eigenlijk op een zonde eeuw. Maar dat mag ik wel een beetje van 5e tot de 8e. Dat ken ik nog wel. Maar de klam luidt op een zonde eeuw. En wat weer er bijzonder in die zonde eeuw dan? Ja, die zonde eeuw, dat is eigenlijk wat hier aan de gouden eeuw voor Holland weer dan de eeuw, de gouden eeuw, de zilveren eeuw eigenlijk van Friesland. De beruchte Magna Frisia, Friesland op zijn grutst. En ik op zijn invloedrijkste. Ik bedoel, in die tijd hier staan twee wraadmachten. De Franken, het Joodijske, ja, Frankrijk eigenlijk nog. En de Friesen. En wie ik sprake van gearworking. En dat is een heel verhaal, maar een hele nieuwsgierige tijd. Politiek, jongen, economisch. Het gaat over religies. En daar zit zo'n hele nieuwsgierige factoren in. Waar het eigenlijk net in je wat van weet. Terwijl het misschien wel de interessantste periode uit de geschiedenis van Friesland is. Dus dat is de reden dat we dus daar op rug zitten. Daar is ik het meest over te vertellen. Het meest gentle denken wij. Dus ja, dat is de reden dat wij daar de klam op lezen. Nou, het idee is dan dat in het goed gaat 2022 de dwarren van zo'n historisch dorp beginnen. Ja, maar nu erin naar 28. Ja, maar dat is wel het doel, ja. Een beetje rond die tijd. Ja. Nou, stel nou, neem eens mij naar die tijd. Jij bent de verhalenverteller. Ik sta naast in dat historische dorp. Wat zorg ik om je heen? Ja, nou eigenlijk begint het, dit is puur hypothetisch, hè, want er is nog niks ondertekenen, dus het is figurair eigenlijk wat we doen. De band schetsen, dat kan ik zeggen, en dat ziet er echt fenomenaal uit. Echt totaal uniek, want wij hebben bij persoonlijkheid, maar ik maar deze groep ben we in Denemarken geweest en dan wat om eens jongen. Zelf hebben we in Noorwegen, ik geweest in Zweden. Er zijn heel veel van die dorpen, maar de vorm zat hij er nou uit van dit dorp is absoluut uniek. En alleen die vorm zal een het verhaal extra opleveren. En dat dus daarmee helemaal al apart zet van de rest. Dus dat kan ik nou net specifieren, want dat komt dan al nog. Maar daar begint het eigenlijk al, bij het onderscheid. Dat is absoluut uniek. Als er dan inkomst, dat kan ik dan wel zeggen, het doel is wel om die ontvangstrom te, of de receptie rond te hoe ze benoemen. Dat is het doel om die in de vorm van een hal te bouwen, een koningshal. Dus een groot bouwwerk. Daar komt dan, is het doel, een restaurant. Daar komen altijd een beetje mooi zit, dus ook dingen van het Fries Museum in die nou nog misschien in het archief lezen, maar die daar voor het front komen, omdat ze te maken hebben maar die tijd. Dus een uitstallingsruimte. Het doel is dat er lezingen houden worden kunnen, dat er concerten verzwaren worden kunnen, dat er misschien in de winter dan toneel komen kan. Dus wat er on banken en zitten komen, dat maakt eigenlijk dan ook mobiel, zeg maar. Boven dat is het doel om met behulp van de nieuwste technologische middels
de bezieker mee te nemen, eigenlijk tot de tijd heen naar het moment dat hij het dorp instapt en dan in de zonde eeuw is. Nou, ik krijg al een beetje een beeld van wat we verwacht kennen. Ja. En die subsidie die je hem nou kreeg, waar is die vooral voor bedoeld? Die is bedoeld om eigenlijk vooral van haalbaarheidsonderzoek. Nou ja, en dat kost het al geld, want dan moet een bureau voor komen. Die moet alles verzamelen, info, en die moet hun expertise er dan op losletten. Nou ja, en het is nodig niks meer dat hij dus wel een positief advies aan had. Het is haalbaar en heel goed te doen. Nou, dan, het idee is natuurlijk ook dat dan trots aan het dorp meer mensen hierheen komen. He, Magna Friesia, dat wie dus het gruttere Frieske wengebied, met alle Friesen wen van ongeveer België, want 4 in Duitsland, haast Denemarken. Eigenlijk in Denemarken ook nog, maar dat zal dan ook wel duidelijk worden. Oké, nou en is het dan de bedoeling dat ik mensen uit al die landen, uit België, Duitsland, dat al je hierheen komt? Eigenlijk is dat natuurlijk wel het doel, de insteek. En de eigen mensen, de Friesen weten er net zo volle van. Dus die komen sowieso, hopen wij. Maar inderdaad, want er zijn heel veel toeristen, internationale toeristen. En ik had het zelf persoonlijk meemaken. Dat wie dan hier uit Amerika inderdaad. Fromske, en die wie heel nieuwsgierig naar de geschiedenis van Friesland. Die wist er wel een beetje van. Maar wij moet ik wijzen, zei ze, om dat te zien en te ondergaan, zeg maar. Ja, net. Dat is er net. En dat komt dus nog. En dat komt nog. Ja. Klinkt heel nieuwsgierig. Ja, is het echt. Tegen dank Willem Schoorstra voor deze eerste voortproken. Dat we al een beetje meisjoen in het dorp. Ik voelde me al een beetje erin rennen. Dus dat is al mooi. We hopen dat er straks natuurlijk meer toeristen komen. En speciaal voor jou en voor dit project Magna Friesia draaien we nou van de Frieske band Baldes Draumar het nummer Magna Friesia.